Het Rijnwer Lintjes in uw provincie. Van het Noordwees, ik tevreden en hartelijk applaus. En CDA-leider Sybrand Buma wordt neemt als nieuwe burgemeester van Ljouwert. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Het binnen er correct wat minder als Vlinier. 72 lintjes binnen er dit hier Utrecht in Friesland. De oudste is de 86-jarige Jan Stienstra uit Boetenpost. En de jongste, de 38-jarige Melle Laurens van der Heijden uit Haas. Allebei hebben ze het vrijwilligerswerk van huis uit mij kregen. Het wie een grote verrassing voor de 28-jarige Melle Laurens van der Heijden. Maar een smoes waterwer naar Haashelle, want hij wie op vakantie in Zeeland. Hij is de jongste in Friesland die dit hier een lintje krijgt. Dat krijgt er onder oren van zijn vrijwilligerswerk bij de scouting. Zijn majesteit de koning behaagt om de heer van der Heijden te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Ah ja, vrijwilligerswerk, dat is me wel met de paplepel ingieten. Zoals het aan zes kist. Mijn heid en men ben allebei ik tegen blutsen bij het vrijwilligerswerk in Haas vooral. Verderop in de provincie wordt een lintje Utrecht om de oudste die dit hier in krijgt. Het is de 86-jarige Jan Stienstra uit Boetenpost. Hij is jarenlang actief geweest voor de voetbalvereniging in Koorstertille, de Tjerken en hij is type buurtbewoners. Van het Noordwees, ik tevreden en hartelijk applaus. Ja, u zei die zei altijd, ze meer denken om de best net alleen nog op de wereld. Hè? En ik heb een beetje om die medemens denken. En dat hebben we mij gekregen. En daar ben ik achteraf nog heel blij om. Want je krijgt een hele grote dankbaarheid waarom. En ik oud-burgemeester van Achtkarspelen Gerben Gebrandi kreeg een lintje. Hij is benoemd ter ridder in de wadder van Oranje Nassau. Gebrandi kreeg de versiersels van een moon opspelen, toch commissaris van de Koning Arno Brok. De oud-burgemeester kreeg de onderscheiding van zijn jarenlange inzet met grote maatschappelijke betjutting van de Friese taal en van zijn werk als vrijwilliger. Hij wie ons zijn pensioen begin van het jaar 6 jaar burgemeester van Achtkarspelen. Daarvoor weer raadslid van Zuidwest-Friesland en wethouder van de jedere gemeente Wien-Britsradiel. Ja, bijzonder. Bijzonder. Het moet nog even indalen. Ridder Gebrandi. Goh, ja, wel is het zwart. CDA-leider Sybrand Buma wordt tipt als nieuwe burgemeester van Ljouwert. Dat schreeuwt de Telegraaf. Buma en zijn woordvoerder wil net reageren op vragen over zijn mogelijke sollicitatie. Mocht de CDA-leider het worden, dan volgt hij zijn heid en paken op die ook burgemeester wien. De post komt vrij, nood burgemeester Vet Kronen waar de PvdA in de Eerste Kamer komt. Vogelleerfabbers zetten dit hier de schouders eronder om meer te weten te komen over uw grootste steldrenner, de Wilp. Zo'n begin jaren 90 is het tal briedende Wilpen met 60% aan. Zaakkundigen willen weten waar dat nog komt. Op eilanden bij de Snitse Mar is de Wilp nog wel te vinden. Een vogel die het van een ierpen landschap houdt en er heel lang hoe docht om aaien uit te breiden en pieken grut te krijgen. Maar dat toch ben ze kwetsbaar als soort. We willen eens wat meer weten over hoe het gaat met de breedsuccessen, hoe het gaat met de overleving van de jong. Omdat ze in allerlei verschillende gebieden breeden, zoals op de waterlanden, op de kwellers en in de dun. En ze breeden op heidegebieden, ze breeden in boerenland, zoals Gersland als akkerbouwgebied. Ja, er zijn allerhande verschillende zaken aan de gang en we willen eens ook wel weten van ja, wat speelt je nou een wichtige rol voor die wilp. De graaide is vogel van het jaar en die aandacht kan hij goed broeken. Benammer hoe wat er nodig is voor pieken om te overleven is net een soort bekend. We wijten daar aan een van de wichtigste elementen van de komende dagen. Vanzelfs het waar. Hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht starig gewoon meer bewolking. Letter vannacht in het westelijke pad van de provincie Rijn. 9 graden, een matige en vrij krachtige zuidelijke wind. Morgen een dag maar eerst Rijn. In de midden het meeste van dat droege waar. De zinnen er nog even bij 13 graden. Een krachtige onthuddewin uit het zuiden en zuidwesten waai. Minstitten in kracht 8 een waarschuwing van de evenementen. En dit weer Kijk op Friesland. Zeg voor meer nieuws op uw app of op de website omroepfriesland.nl. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.